Het is tijd voor de sport. We hebben 2 wedstrijden uit het amateurvoetbal voor UG. En afgelopen weekend werden namelijk een uur gespeeld in de districtsbeker. En in de beker speelden een aantal ploegen tegen een, waaronder Born toes tegen Walram. En we beginnen in Roosteren, die speelde toes tegen SH Herten. Roosteren is een 4e klasser, SH is een 3e klasser, maar degradeerde vorig seizoen. En wilt dit seizoen weer snel terugkeren naar die 2e klasse. Ze staan boven in de 3e klasse, maar ondertussen gaat het in de beker ook heel erg goed. Van Lin en Van Bieslo werden al gewonnen. En dan in Roosteren vandaag de 3e, 4e klassers in. De SH verslijt in de beker. Maar zo wied is het natuurlijk nog lang leed als zondagmiddag om 2:30 afgetrapt wordt op het sportpark in Roosteren. SH dit keer in de blauwe shirts, Roosteren in het rood. En Roosteren speelt de bal rond, maar raakt dan al snel de bal kwijt. En dan kan SH meteen gevaarlijk weer. En moet keeper Tom Rijnen in actie komen. En in tweede instantie gaat de bal er al niet in. En zo is het binnen een paar seconden al meteen SH dat voor het gevaar zorgt. Met aan de andere kant een prachtige actie van John Vochten. En de redding is er van Danny de Winter. En in tweede instantie gaat de bal er al niet in. Bal nog de corner dan voor Roosteren. De bal wordt dan weer weggewerkt. En dan liep het er even op dat Daan Winter de bal op haar hand kreeg. Maar een penalty kreeg Roosteren niet. In de counter dan, SH en de tegenstoot. Is al dan even nimmer voor de goal geweest van Roosteren. Maar daar komt dan toch de treffer. 1-0 door Daan Winter. SH toch nog op voorsprong. Ondanks dat Roosteren dus even gevaarlijker was in de eerste helft. Komen de gasten voor. En een vrije trap dan. Bal kort genomen, dat is iets van Munnings. Munnings haalt uit. En wat een prachtig doelpunt is dat. 0-2 voor SH. En dat vlak voor us. En een prachtige treffer van de verdediger van SH. Iets van Munnings. Die besluit maar een keer uit te halen. En kijk maar eens wie vrij de bal erin gaat. Boetebereik van keeper Tom Rijnen van Roosteren. En dan liep de wedstrijd in de eerste helft al beslist. In de tweede helft komen er dan niet meer heel veel mogelijkheden. Alleen vlak voor tijd is er nog een grote kans voor SH. En dat is de treffer van invaller Den Heijnen. Hij scoort de 3-0. En dat zou dan ook de eindstand zijn. SH bekert verder. En Roosteren heeft zich goed geweerd. Maar was uiteindelijk niet opgewassen tegen deze 3e klasser.